Nieuw vuurwerkdetectiesysteem zorgt niet voor meer aanhoudingen. Het is maandag 9 december, dit is Zeeland Nu. Zeeland begint ermee, Zuid-Holland schaft het juist af. Ouders eisen een minder gevaarlijk kruispunt en de buurtsuper in Cats is een doorslaand succes. Dames en heren, goedenavond. De gemeente Middelburg geeft deze decembermaand €15.000 uit aan een nieuw vuurwerkdetectiesysteem. En ook Vlissingen start een proef. Met dat systeem moet vroegtijdig vuurwerkafstekers makkelijker in de kraag kunnen worden gevat. Maar gemeenten die eerder met het systeem werkten, stoppen er juist mee. Het aantal aanhoudingen neemt namelijk niet toe. Het vuurwerkdetectiesysteem in Middelburg bestaat uit 8 microfoons die geplaatst zijn op hoge gebouwen. Eentje ervan staat hier op het stadskantoor. De kosten voor dit jaar voor Middelburg voor dit systeem €15.000. Het is een middel om overlast te beperken of tegen te gaan. En we kunnen daarmee ook een beeld krijgen, in dit geval in deze 2 pilotwijken, van waar nou specifiek vuurwerk wordt afgestoken. Is het nou iedere keer in een bepaalde buurt in die wijken of is het ook door de hele wijken heen? En dan kunnen we ook daarop gericht surveilleren. Vlissingen gebruikt het systeem dit jaar ook. Zij zetten het in Oost-Soeburg en in het middengebied. En zo ziet zo'n microfoon in Middelburg eruit. Deze staat op het stadskantoor. We hebben er een aantal staan hier in de gemeente. En die vangen het geluid op van het vuurwerk wat wordt afgestoken. En geven dat signaal door via een app naar onder andere de BOA's, maar ook de politie. Zodat zij daar direct actie op kunnen ondernemen. Het systeem dat in de Middelburgse wijken Zuid en hier in Douwendalen wordt gebruikt is niet nieuw. Andere gemeenten zoals Vlaardingen en Maassluis gebruikten het eerder en zijn er inmiddels al mee gestopt. De gemeente Maassluis gebruikte het vuurwerkdetectiesysteem 3 jaar, maar gaat er dit jaar niet mee door. Volgens de gemeente zorgt het systeem niet voor meer aanhoudingen. Het systeem is daar ook niet echt voor bedoeld, omdat het toch enige tijd nodig heeft. Ja, weliswaar 10 seconden, maar om iemand te kunnen betrappen op het afsteken van vuurwerk moet je ook echt kunnen zien. En ja, zodra die app reageert van er is hier nu vuurwerk afgestoken, dan ben je bijna altijd al te laat. De enige kans die je loopt, als je ziet van nou, dit is nu een bepaald looppatroon, dat je ergens kan gaan staan en als je dan ziet dat het afgestoken wordt, ja, dan heb je ze. Het laatste jaar werd het systeem in de hele gemeente Maassluis ingezet en kostte het zo'n €26.000. Het heeft de gemeente zo een goede kaart gegeven van de vuurwerkhotspots. We zijn er ook best wel tevreden mee geweest, omdat het ons heel veel informatie heeft gegeven. Ja, en ook met die hotspots, daar wordt nu echt ook op ingezet van dat we daar gerichter politie en handhavers op kunnen surveilleren. Want we weten dat daar in die buurten toch waarschijnlijk weer het zware vuurwerk wordt afgestoken. Het systeem zorgt dus wel voor nuttige informatie, maar dus niet voor een hogere pakkans. Dat is natuurlijk jammer, want uiteindelijk wil je wel dat als er toch illegaal wordt afgestoken en het wordt opgemerkt via de app, dat we dan ook direct actie op kunnen nemen. Maar we zien het ook als middel, want we hebben het ook gezien dat de afgelopen weken ook daders, jonge daders vooral op zijn gepakt zonder het systeem met het afsteken van illegaal vuurwerk. We gaan het uitproberen, we gaan zien wat het ons brengt en na januari gaan we kijken of we daar voor het volgend jaar verder mee doorgaan. De gemeenten Middelburg en Vlissingen gebruiken het systeem dus dit jaar voor het eerst als proef. Na de jaarwisseling gaan ze kijken hoe dat is verlopen. En dan zal ook blijken of er dit jaar meer vroege afstekers in de kraag zijn gevat. Zeeuwse patiënten die hun revalidatiebehandeling niet vergoed krijgen van 2 zorgverzekeraars zijn naar de rechter gestapt. De 21 patiënten worden medisch behandeld via de Stichting Revalidatiegeneeskunde Nederland. Het gaat om mensen die verzekerd zijn bij Unive en VGZ en te maken hebben met meervoudige en complexe problemen. De andere verzekeraars vergoeden dergelijke revalidaties wel nog gewoon. De basisscholen in Oost-Soeburg willen dat er zo snel mogelijk weer verkeersbrigadiers komen op het kruispunt bij het Oranjeplein. De verkeerssituatie is volgens docenten en ouders nu veel te gevaarlijk. Het moet gewoon verkeersveiliger worden voor alle kinderen en voor ouders ook. U hebt net gezien dat het heel onoverzichtelijk is. En soms een chaos. Tot voor kort was er een verkeersbrigadier, maar die heeft zijn diploma niet gehaald. En mag er van de gemeente Vlissingen het verkeer nu niet meer regelen. Kinderen vanaf 10, 11, 12 jaar zouden eigenlijk toch gewoon op de fiets naar school moeten kunnen. Ja. En ja, dan ligt er toch ook een taak, denk ik, bij de gemeente. De verkeersroute naar scholen moet gewoon veilig zijn. De scholen zijn een petitie gestart om de gemeente aan te sporen iets aan de gevaarlijke situatie te doen.
Er leven in Zeeland 5000 kinderen onder de lage inkomensgrens met het risico op armoede. Dat zijn er iets meer dan vorig jaar. De helft van deze kinderen woont in de 3 grootste Zeeuwse gemeenten, Terneuzen, Middelburg en Vlissingen. Veren is de Zeeuwse gemeente met de minste kinderen in gezinnen onder de lage inkomensgrens. Het Bizarium in Sluis is genomineerd voor de prijs van Europees Museum van het Jaar. De prijs is bedoeld voor musea die de afgelopen 3 jaar zijn geopend of voor bijzondere tijdelijke tentoonstellingen. Het Bizarium draait om opvallende uitvindingen die het nooit tot echt product geschopt hebben. In mei wordt de uitslag van de verkiezing bekendgemaakt. En dan is er nog een speciale stickeractie in Zeeuws-Vlaanderen om de macht van de grote webshops tegen te gaan. Bij wie kopen hier? Dat is de vraag die ondernemer Odile de Poter uit IJsendijken stelt. Met een stickeractie vraagt ze aandacht voor de lokale ondernemers in Zeeuws-Vlaanderen. Ik heb zelf gewerkt bij de gemeente Sluis, bij het ondernemersloket. En ik heb daar vaak ondernemers gesproken die zeiden van nou, het is best moeilijk om op te boksen tegen online giganten die een eigen webshop hebben en die gewoon heel makkelijk pakketjes thuis kunnen laten bezorgen. En nu ik zelf ondernemer ben, dacht ik van nou, ik ga daar gewoon wat mee doen. Op een hele laagdrempelige manier een sticker aanvragen en plakken en that's it. Odile is nu bijna een maand bezig en heeft al heel wat stickers geplakt. De deelnemende ondernemers hopen dat de consument hierdoor eerder naar hun winkel komt. Als mensen niet terug meer naar fysieke winkels gaan, dan gaat dat er uiteindelijk uitgaan. Ik denk wel dat de meeste mensen zouden missen dat er geen fysieke winkels niet meer zijn. Het verdwijnen van de fysieke winkel wil Odile juist voorkomen. Ik weet, ja, je kunt het online shoppen kun je niet meer wegdenken. Die illusie heb ik ook niet. Maar ik wil dat mensen wel heel goed nadenken. Kan ik het ook hier kopen? Ja, nou ga dan vooral daar naar die ondernemer toe. Met ruim 400 inwoners is Cats nou niet bepaald een dorp voor een rendabele supermarkt. En toch, de buurtwinkel die er sinds 8 maanden wordt gerund door vrijwilligers, loopt als een trein. Wat komt er toch een hoop bij kijken, zo'n supermarkt? Ja, joh. Nu het wisselgeld, de kassa. We hebben nog geen pin. Dat komt misschien, maar dat loopt allemaal nog niet zo vlotjes. Maar... Dus nu is het gewoon geld tellen. En nadat we de winkel sluiten, weer het geld tellen. En dan kunnen we zien wat erin zit. De buurtsuper wordt beheerd door vrijwilligers en is een paar dagdelen in de week open. Ze worden bevoorraad door een grote supermarkt uit Kamperland, die ooit van de nu 80-jarige Gerard Clement was. Hij bezorgt nog altijd de boodschappen. Ik heb er nog elke dag plezier in. En ik zit ook nog regelmatig aan de kassa en ik kan echt wedijveren met de jongelui aan de kassa. De vrijwilligers prijzen de producten en zetten ze in de schappen. De boodschappen zijn net zo duur als in de grote supermarkt. Maar een deel van de omzet gaat wel naar het dorp. Het is hartstikke sociaal belangrijk. Zeker voor de mensen die een kopje koffie komen halen. Een dorpspraatje doen, zeg maar. Maar ook voor ons is het financieel leuk. Want we mogen 10% van de van de opbrengsten van de verkoop, die houden we zelf. En dan kunnen we lekker voor het dorp besteden. Je hebt ook misschien gelezen in de pers, in de landelijke pers van de vakbladen, dat ze geen lang leven zouden beschoren hier zo. Maar het loopt uitstekend. En hoe belangrijk is dat nou voor het dorp, denkt u? Nou, heel belangrijk. Ik heb mensen gesproken die genieten hier, vooral oudere mensen. Die zeiden, we moeten altijd wachten tot er iemand komt om ons met boodschappen te halen. En nu kunnen we hier naartoe. En we kopen nu nog meer zelfs ook. Ik ga ook wel naar een grote supermarkt, voor de andere boodschappen dan. En ja, ik denk dat het voor Cats wel belangrijk is om een buurtsuper te hebben. Vandaar dat ik ook hier wat boodschappen kan doen. U doet het ook voor het dorp om hier te winkelen? Jawel. En als ik later oud ben en zo het nodig heb, dan is dat misschien ook wel makkelijk. Hè? Dus ook een beetje eigen belang. Wat is nou belangrijker, winkelen of een beetje bijkletsen? Allebei, joh. Het is hier eigenlijk een beetje ontmoeten met iedereen die er is. Hoe loopt het? Veel te goed, want we zijn met 70 producten begonnen. En inmiddels heeft u binnen kunnen zien, er staan honderden producten, veel vers producten, biologische producten. Wij proberen ook te verkopen waar het dorp behoefte aan heeft. En er wordt heel veel gebruik van gemaakt. We moeten straks nog uitbreiden. Hè? Misschien kunnen we de oude school er nog bij. Vroeger hoorde je het laatste nieuws bij de kapper. Ja, en nu Cats is dat anders. Ja, nu hoor je het bij Albert Kleintje. Ja, in de koffiehoek. Het was grijs vandaag, met in de hele provincie bewolking en regen. En dat het hard woei hoeven we ook niet te vertellen. Er zullen heel wat kerstboompjes gesneuveld zijn.
Morgen heel ander weer, althans we beginnen met vrij veel zon. In de loop van de middag komt er meer bewolking en aan het einde van de middag en morgenavond is er ook kans op wat regen. Maximum temperatuur ligt morgen op een graad of 8. En straks dan is het natuurlijk weer tijd voor onze sporttalkshow De Derde Helft. Geen voetbal dit keer is mij verteld, maar Jan-Jaap, wat dan wel? Aan tafel Maarten Ducrot. Hij won ooit een Tour-etappe, maar is nu vooral bekend als commentator bij de NOS. Ook aan tafel Rick Evertse, een van de drijvende krachten achter de samenwerking bij het handbal in Zeeland. En Dennis Plantinga, hij is trainer van Swift uit Middelburg. Korfbal dus. Dat straks in De Derde Helft. En dat wordt gevolgd door het uitgebreide weerbericht met Jules Gernaert. En uiteraard eerst nog het evenement van de week over de wandeltocht Kommetje Snertocht in Sint Maartensdijk. Ik wens u alvast een hele fijne maandagavond.